Well, hallo. Zoals je zien kan, we hebben hier een zeer smakelijk Goaden hier bij Strukland. De Kjarps vangen aan te draaien en de gurken en de peperschoten. En van daar wil ik wat merken wat in Goaden komt. Ik wil afvangen met Kjarpsbroden. Veel kan Kjarpsbroden met sippelen, zout en peper. Dat is broden als je dan nog een beetje tomatosmaak. Maar van daar wil ik wat anders merken met Kjarps, Zucchini. So, ik koop die gleich in dort en er zijn zoveel soorten waar ik kan merken van Zucchini oder Kjarps. So, dat is een recept en ik koop die gleich in dort. So, nu gaan we afhangen. En dan willen we vielleicht nog, waar we tijd hebben, nog een beetje wat anders merken van wat anders. So, nu willen we met de Zucchini afhangen. En hier willen we den Käse rein merken. We hebben hier Mozzarella Käse met een beetje peperschoten gemaakt. Je kan zo'n Käse gebruiken als je wil. En dan doen we den zeer fijn rieven. Dan wil je mal weten wat we hier onze Kjarps worden gebrochen. We hebben een beetje geschlinderd. Van jou, we hebben bloß een Kjarps. We willen nog meer merken, so we worden nu bloß geschlinderd hier. En waar je meer wil merken, dan wil je het bloß allemaal een beetje vergrateren. Hier hebben we een Kjarps, een Zucchini, peper en zout. 2 eier. En hier hebben we, zoals ik weet, vind je even een Käse. Je kan zo'n Käse gebruiken als je wil. Hier hebben we spezie. Ik wil je een beeld wijzen wat ik voor species gebruiken doe. Maar je kan zelfs gebruiken. Wat immer species je hebt, je maakt, even dort niet, dan bloos zout en peper. En hier hebben we een theelepel paprika. En dit weer een 2 theelepel spezie. Hier hebben we een viertelkuffel meel. En hier hebben we een halve kuffel broodkruimels. So, nu gaan we afhangen. Dat is zeer einfach. Hier heb ik dat abgeschreven wat ik alles maak had. En dan kan je dat ook merken. Here's all the ingredients we use for the zucchini. Oké, hier hebben we dus een Kjarps. Waar we de enge erop snijden. Ik heb den smak afgewassen. Nou, wat we wel doen is, wat we hier is, een stremel afsnijden. En dan gaan we den smak lekker gaan zetten, dat hij niet rol net. En dan worden we hier van ongeveer 3, 6 tientel, niet ganz een viertel zout, van ongeveer zo staat. Waar dat alles in zo'n beetje snijden staat. Nou, wat we worden doen is... En nou, wat we worden doen is, op beide zijden een klein beetje zout en peper dan opstreken, op beide zijden. En weet je wat, wel niet te veel zout bij, nu hier die spezie, die hebben ook nog zout. Daar, kijk mal, die hebben die abgeschnitten en beide met zout en peper en die zijn eruit. Oké, nächste wat we worden doen is, we worden door de eieren nemen, waar we die fijn sloen, dan zijn die eruit. Ik zie dat ik wil 2 eieren, maar weet je wat, ik wil door maar alles top 3 eieren nemen. Dan doen we de fijne Käse nemen. En zoals ik al zei, we worden nog een eier nemen, dan hebben we 3 eieren. We're gonna use 3 eggs instead of 2. En dan willen we de Käse alle maken. Zodat het fijn smaakt dan als een beetje pancakes. En dan willen we dat meel en de paprika en dat spezie en de broodkruimels alle en een schijf dan hier en dan staat eruit. The crumbs, the spices, the flour, we mix it in a plate and they're ready for use. En dan check hem al. Dan dat eerste nemen we de Kjarps snijden. Dat we de eerste en dat kruimels aandokken en dan en de eier. En dan nog eenmaal wat aan de kruimels. En dan zijn die eruit. En want je wil een beetje een dikkere kaars hebben, dan je 2 maal dubbel te aandokken. Krijg ze staat. En dan hebben we die door op een zeef liggen, waar we die door een stukje liggen gaan, dat hij een beetje bedreven, dan blijft het een beetje beter aan, waar we die gesproken worden. En hier hebben we nog een beetje een paar chilaka, een beetje chili, weet je wat, in Goaden. Die willen we hier ook een beetje aanzuidelen. Dat schudt je niet. En wanneer het dan is slecht, dan hingen die eruit, maar ik leer wat ook zeer zijn smaken. Krijg ze staat, ook plus dubbel aandokken en dat een beetje een kaars aan blijft. En daar willen we die alle broden. En weet je wat, we willen hier nog wat salsa maken om dat nu hier die aandokken. Hier hebben we een halve kuffel mayonaise. En dan willen we door een halve citroen, limejuice, neerdrekken. En dan hebben we daar nog 2 chesnik, die willen we ook. Maak trekken, zeer fijn.
Und dann habe ich hier noch ein bisschen Zippeljuck, oder Onion Greens, wo wir das auch sehr, sehr fein schneiden. Das werden wir dann auch machen. Und weißt du, was du halt noch einen kleinen Jalapeno und noch hier in Goaden. Die wollen wir dort noch schön ein bisschen mal schneiden. Und dann haben wir das Sauce rein. Weißt du, dann mit der hier, dann wollen wir dann ich hab nicht sagen, aber andere alle rein ist. Und dann werden wir das brauchen zum, die Kjarps bieten an, gebrodene Kjarps bieten anrühren. Ja, dann haben wir dann Dings gebären. Ich hab nicht einen fertig. Du hast ihn das abgeschrieben für das Sauce. Nou, aber Papa, hold die fast. Nu haben wir das Fahrt hier geragt, bei 350, 60 Grad. Und bei Viertelzahl Fahrt haben wir da. Nu werden die Broden, was die am Beiden schmackbrun sind. Kriegst du das? Check dir mal. Das ja an der Lauf mehr Stunden bleibt. Oi, Papa, hold die fast. Gereut, du bei hier der Mol. Nicht deine Augen tau. Du, check dir mal. Kriegst du das, werden die alle schmackbrun Broden. En daar wel we abdaschen en daar wel we eten. Die peperschout wat ik toch had nemen en alles, die zijn ook zo smakelijk gekomen. Hier is goed zijn, was kan er schöneres geben, maar wat blijft je? Woe! Oh, ik moet einfach sagen, van eerst Helgedag. Ik had al gesmaakt, die schmecken sehr schön. Deze kan je dan toe eten met je eetschakken of schobelen of whatever. Oké, voordat je dan wat nu abdaschen. Wir wollen hier schon mal ein paar Bieten geschnitten, weil wenn es dort Sauce oder gewesen hat, was wir gemerkt haben, das sei ja einfach, aber wenn ich was, das schmeckt ja nur schön. Oh, und du hast noch den Peperschaut. Ich habe auch nicht für jeden nächste Weg da, like wo wir ein Teil Peperschaut kriegen, da werden wir sehr Peperschaut nehmen. Das ist auch mit China und alles, da bitte den Stängel nicht. Du, nu wird das alle ein bisschen beklassen met zo'n Sauce, met zo'n... Wat gezegd, Gott, ik was zo dankbaar waren van jou. We hebben je afgewaakt en een zonschijndag en voor $1 en voor dit schijne eten. Zo, nu wel dit moet schmecken. Hier hebben we een beetje peperschout, wat we hadden ook eingedrukt. Dat wordt alles schijn schmecken met zo'n eingedrukt steak. En die Kjarps, die Zucchini. Wow, ik hoef die probeer erop. En weet je wat? Dus zijn mensen die leggen dat niet, als ze dat broden doen, dan weet je wat, dan doe je dat op zo'n zeef, als je kunt weet hoe ik het opleggen deed. Doe je dat baken. Van stekken 20 minuten of zo. Dan zijn die vielleicht niet zo schmutzig, weil er zijn mensen die zijn immer zo zeer beduurd omdat het gezond is en dat is ook fijn. Ik ben ze genoeg en ik wil ook. Aber krijg nu. Maar ja, dan kan je broden, baken, zoals je wil. Dus je maar wist van ik nee wat van al die Kjarps willen. Dus we kochten de armen. Ik weet niet wat alles, we broden die met zippelen en peper en zout en kochten de armen. We hadden nog een halve fridge vol stoen van 4 jaar. Aber ik weet nog interessant wezen wat we nog gaan doen met die Kjarps. Ik heb een vriend wat de Kjarps krijgt. Maar die weet niet wat er missen dat. Mamma mia, en dan nog dat schijne saus door Eva. Zoek die proef het ook en laat me weten. Oké, dit is wat we wel gebruiken voor het nächste Zucchini recept. Hier hebben we een Zucchini. Hier haben wir zijn 3 Eetschakken oder ein Herzchen kleine, frische Eetschakken. Hier haben wir eine Sippel, Salz und Pfeffer. Und hier haben wir fein geriebener Käse. Die kann so ein Käse brauchen, das ist von ungefähr ein golden Köffel voll. Und nu werden wir auffangen mit diesen Zucchini. Es ist das ganz fein rieben, dass es alles so ein Stremeltjes verstopft ja. Und dann wird die Eetschakken krijgt so, die Sippel, und dann wird je wissen, was wir von da wieder worden. En weet je wat, we worden dit nog al een beetje uitreiken dat het zo dreig is als mogelijk. Zo. De Eetschappen, die zijn niet zo nat, aber zo. En dan worden we die Zucchini. Ik weet niet hoe zuppig die zijn, maar dat
Das ist auch nicht sehr süppig. Das ist aller Geld. Die Säpplen, das weet we, die zijn zuppig. Die wollen wir mit uitdrukken. Oh ja, dat kan zijn. Dort ran. Wir haben noch 3 eetlepel Mehl. Nu werden we in die hier. Oké, dan willen we mal in die hier. Hier haben wir wat vandaan Zucchini oder Kjarps, vind je even. Eine nate Kjarps. En wat je dat is kwijt, nee, we zijn zoveel van alles oder van ungefähr. Hier haben wir die nate Seppel. Ja. Hier habe ich Käse von euch für einen Köffelfall. Sehr fein gereden als Käse. Und wenn ihr mehr wollt, die dort, wenn ihr weniger wollt, die dort auch. Und hier haben wir dann die paar nate Eitschaken. Und hier haben wir 3 Eetlepel Mehl. Wir wollen nicht von Beet machen, aber wenn wir das Eier machen, dat maakt zo dat. Top holde Eier, man houdt het allemaal dat top, als het klap zijn of dik of whatever. Dat maakt zo dat allemaal top houden. So, de Eier is dan zeer wichtig. En dan hier hebben we dan peper, zoveel als je leven, maar je wil leven, die wel een ander spijsje gemaakt en die dort. Hier hebben we het zout. En wat we hier hebben we paprika. Dat wou we nog een beetje maken, van ungefähr een gouden 2 lepelval. Nu hebben we het durchkneden. En dan werden we een beetje kuchen maken, zo'n klops. En dan werden we die broden. Zo, moet zijn we dat eten. Weet je, wat een beetje te smaterig is. Dan doen we wat een beetje meer meel maken. Dan nog, als er veelt. Maar ik geloof deze klops iets had een Kjarps voor sehr schön schmeckt. Ja, kijk mal. Maar die geleiden die wilden nog ander spitsje maken, dan doe je dat. Maar kraks op. Nu wordt het vatheid maken. En daar willen we die broden. Oké, dan zijn we nu rijdt om zo'n patties maken. Waar vanuit een gouden lepel valt. En dan weet je een natte klops. En dan doen we hier een. Ja. Waar die hier loten een beetje wat am zee een beetje zetten, dat een beetje bedreven dan wordt hij niks te leeg in einkevelen. Ja, kraks is dat. Wel moet zijn brood wordt schoven. Ik hoop dat je niet twee dingen die je doet, maar ik leer dat wordt alle oké zijn. Ik kan zo'n kremelsbrokjes geweld. Ja, nu wordt die alles zo staat. Nou ja, dan is het ook zo weit. Nu hebben we dat vaart hier uit, wat 350 oder 60 Grad Fahrenheit. En dan willen we die broden, wat die aan beide zijden zeer smakbruin zijn. And we want it toedekken dat the hat of hand band blijft. We're gonna put a lid on it so the heat stays inside. And we're gonna fry them till they're nicely golden brown on both sides. Kraks de start, wel we die aan beide zijden. En dan wordt die goos aan en daar wil die eten. Zo weet ze het nog zeer smaak. Ik geloof van jou wat nuchter hingen der die komt. Opa pickniefels süß. Kijk de mal dat. Nu hou die alle je brood. Wat je wat. Die currygeschmack, die schmecken kraks so scheiner als vielleicht noch scheiner als Fleischklaps. Du hast einer, den sitten mit Missgeboren, was je wat, den hat ich all je. Oi je. Ja, nu wollen wir das reinmerken. So, ich würde gern vernünftig sein, die alle schmecken, Strome bitte geschnitten mit Maß, aber was je wat, nu wollte ich mal schmecken. Ich habe keine Sauce da, kann sein, das was wir auch gebraucht haben. Okay, das ist dann der nächste Salz. Kjarps broden. En weet je wat, deze moet je gaan kraks de eerste die ga je opbakken. En dan steekt de broden, maar dat is van daar word ik alles broden. En next mal word ik dat bakken. Maar ik wil zijn. Kijk je dat hier, dat zo knusprig en zo rijst. Wow! Toen je wist dat ik en Kjarps koop zo schijn smaken. Diese Klops würde ich sagen, schmecken kraks so scheines Fleischklops. So für so eine Menschen, die nicht Fleisch gleichen, das ist für you. Wow! Ich hoffe, die proben das auch.
Wir haben noch viel Kjarps zu kommen, wenn wir nicht was machen, kommen ans Goaden. Wir wollen das noch mehr mehr. Sehr schön sein. Guck die Prüfer durch und look weit von wo ich sehen. Noch Gott und sehen. Na, ich wünsche dem Mensch, wo sie dann das Müll waschen. Well, hallo. Diese Wert merkt man mit von alles. Was wir in Goaden kriegen und dann was wir hier haben. Wir wollen von der noch ein bisschen Rollkuken merken. Wir haben noch nicht einmal euer Rollkuken gemerkt das Jahr. Und mein Freund George, der Chef, der merkt so eine schöne Rollkuken. Und nu darfst du wirklich der Roten merken. So, man sagt, die wollen schön schmecken. Nu wollen wir den Deeg herrieren. Und ich habe von der nicht Zeit den Broden und dann wollen wir den morgen broden. Aber gerade nu wollen wir Rollkuken Deeg herrieren. Ich wollte wissen, was wir tun, können wir Rollkuken Deeg merken. Okay. Nu wil ik je wijzen wat we brauchen zum Rollkuken machen. Hier haben wir 6 Köpfe Mehl, 6 Cups of Flour. Hier haben wir 3 Teelöffel Backpulver, 3 Teaspoons of baking powder, 2 Teelöffel Salt, 2 teaspoons salt. Hier haben wir 1 Köpfe Milch, 1 cup of milk. Hier haben wir 1 Köpfe süßer Schmand, 1 cup of sour cream. And while you're not leggen, and you have one schmand brought and do you do, 1 cup of schmand. If you don't like sour cream, you can use a cup of cream. And here have we air, 5 air. Dat recipe vraagt no fire, aber we were on 5. The recipe calls for 4 eggs, but we'll put in 5 eggs. Nu out het er hier. Okay, het eerste wat we doen is de 5 eieren door een beetje slaan, dat de fijn zijn. En dan merken we Schweinerie en zo. Nou, wat een Schweinerie merkt je dat nog niet. En we gaan, dan hebben we al dat flissende hier neer. De eier, de melk en de schmand. En de zout en het bakpulver. En dan dat je schijt hier. En dan willen we van met het meel te maken. En dan willen we van dicht te maken. We're gonna mix everything first. And then we're gonna add the flour and make a dough. Nou ja, dan willen we afhangen. Beetje meel op eenmaal en dat tegenrieren, maar het is niet meer je te rieren met een lepel, met een vork, met een goffel. En dan willen we ons de hanger schwingen en dan van verder weg, dan willen we door kraksen stort. Woehoe, nu heb ik een beetje wat in dichtjes voor ik gaan. En nu worden we nog de kamer uit, dan worden we hier op de dash een klippetje dichtgekneden. We willen niet te hard hebben, het zal een fijne weker dicht zijn. Ja, dat is een zeer smakker deeg. Ik laat me altijd van hier gelekt. Wat je wat, we gaan van hier niet tieten, dat is wel een beetje lood. We worden in een ijs opnemen. Even nacht. En dan morgen worden we rollkuken maken. Wat leuk je daarvan? Oké, dit is de nächste dag. De deeg had de nacht even am ijs opgezeten. Nu doen we ons den hier zeer fijn derde rol met deze machine. We haben wat vaten Rollkuken gemerkt en eins leggen den weer nur vaat. Maar we leggen den een beetje zo ruis, een beetje zeer dan. Nu wordt het hier alle zeer fijn dan merken. Door hebben we een schofje opgehangen. En mijn broer is vandaag nog gekomen, die kan me hier een beetje helpen. En Emma, ik geloof we worden vandaag nu groot hier de Rollkuken maken. Emma, dat is wat we nu doen. Door kijken, want door hebben we een schofje ruis. Ik meen, wo eine Hand checkt door zijn Rollkuken. Ik wil niet veel bloß nog te rebuizen, maar dat waar we ons ook nog. Check mal dat. Daar hebben we nog wat grote vaten. We hebben nog wat grote vaten. Eins leggen, daar nur dikke deegje. Daar check mal. Nu worden die brood. Dat schooft aber zo krak, wie dan het van der buiten. Dat is buiten zeer schijnmakelijk. En die vleien, die loten ze meer toch. Daar check mal. Hoba papa, hold die vast. Du schmeckt nur schöner aus frischer Rollkuken, gleich uit de pan en dan een klein beetje absalten. We merken aber zeggen, we willen niet te saltig. En dat vat hebben we kraakreich bij 360 oder 375 Grad Fahrenheit. Dort willen we niet veel wat koller. Wanneer dat vat niet goed genoeg heeft, dan draait het vol smalt. En dan schmeckt het niet schöner, wat hem aanmakkelijk. So, dat merkt je zeer zeggen, ja, dat wat je doet heeft nu. Een gustene pan, een cast iron pan. Die blijft er nooit overheen uit dat vat.
Und ich wollte wissen, was von Hüten Rollkuken wie worden gemerkt haben, wie ich schon fertig sind. Aber das schafft bloß so korrekt von dir, als von dir ein sehr schöner Tag, wie der noch zum Morgen ist, per Mittag. Wir noch nicht zu heute, fern am Schoten. Hier ist gut sein, was kann es Schöneres geben, nicht? Sie haben von dir hell gedacht, das erst Sinn und, aber ich will Ihnen sagen, da schmecken sehr schön. So, das ist hier sein kann, das bieten alle so Geschmack rein, das regnet nicht, Sonne scheint, hier ist fern Schoten, hier zwischen also Gebiete. Das ist sehr schön, und das regt einfach so schön. Gut, nu läuft ich selber vor, ich kickte mal das gerade Hüben hier. Hier haben wir hier, die 100 Stück hat von dir gemerkt, wo wir den Lust nehmen, den Schmack erfrieren. Habe die ersten Tiet rein, was je wie legen, ich sage, Tomatsuppe eten, Sommerbarsch, Jalmeersuppe, Schobelsuppe, Buttersuppe. Die erste Suppe legt für den Schmack abwarmen und dann die dort eten, nicht bloß für die Büs. Schmeckt sehr schön.